DNA van blokkeervriezen moet vernietigen worden. Een mooi feestje, gerechtigheid, deze slag gaan we maar weer doen. En Rommelmerk in België smiet Nije Alma Tadema op. Goejoen, welkom bij Kijk op Friesland. Het DNA van zo'n blokkeervriezen mag net opname worden in de landelijke DNA-bank. En moet dus vernietigen worden. Dat had de rechtbank hier bepaald. De blokkeerders binnen tegenwies met deze uitspraak. Njoggen Friezen die het veroordeeld binnen voor de blokkade op de A1 in november 2017 hier een bezwier ondertekend in de opname van haar DNA in de DNA-bank. En de rechtbank heeft het zo'n van haar gelijk doen. In het eerste plak zocht de rechtbank of dit feit, om het maar even zo te zeggen, DNA waardig is. Of DNA bij de opsporing van dit soort feiten een rol spelen kan. En daar is de rechtbank helder in. Nee. In feite gaat het om een verkeersopstopping. En hoe creatief je binnen deze DNA bij de opsporing van een volgende verkeersopstopping geen rol spelen. Sander Slijver is blij met deze uitspraak. Deze slag gaan we toch wel. Het is, het sterkt, het geeft moed. Ja, geeft de burger moed. Ja. Die DNA, maar net in de DNA-bank. Nee, dat moet ze nou vernietigen. En daar ben ik blij om, want mijn vertrouwen in justitie is ook net altijd groot meer naar het hele schijnproces wat er gewoon gaat. En met basis, met eigen opvliegen ben ik blij dat ze mijn spullen voortgooien moeten. Van 2 blokkeervriezen wordt DNA wol opslaan, omdat ze een strafblad hebben en even ze rechtbank mogelijk weer een misdrijf plegen zullen. En dan kan haar DNA beroept worden om ze op te sporen. De troch brand troffen pleegfamilie uit Sint-Japik krijgt massaal stiepen van dorpsbewoners. Juist brandde haar een wemborkerij vol slijn ouw en dat er binnen 14 pleegbaan en haar mem dakleers. Maar een crowdfundingsactie en een kleine inzameling binnen omwoners begonnen om het gezin te helpen, maar er is nog een groot probleem: onderdak voor een langere periode. Het is de hoop dat ze in het dorp blijven kunnen. Het zou leuk zijn. En er zal een prijskaartje onder zitten. Ja, dat komt er dan ook nog wel bij. Plaatselijk belang wil graag meedenken over alternatieve huisvesting. Dus begelijks een leegstaande squallen in het dorp. Daar lezen wel mogelijkheden. Het Fries Museum in Ljouwert had een tekening van Alma Tadema kocht die het op een rommelmerk voen is. Het gaat naar alle gedachten om een portret van zijn nicht, Sintje Tadema. De onbeheerder uit Antwerpen ontdekte de tekening op de verneemde Oude Merk aan het Vossenplein in Brussel. Hij nam daarna contact op met het Fries Museum. Marlies Stoter van het museum die onderzocht het werk en herkende Alma Tadema erin. Een combinatie van het linewerk en de sterk onzette potleerstreken in de donkere patten van de tekening wieren nevens haar duidelijk het werk van Tadema. De tekening is van 20 april uit te zien in de tentoonstelling Verzameld Werk, de rijke collectie van Friesland. De Binnenstad en de wijk Oud-Oost binnen de minst veilige wijken in de gemeente Ljouwert. Dat nog blikken uit de veiligheidsindex die het Joert presenteren waard. In vergelijking met Vlietnier is de situatie in Ljouwert stabiel bleun, maar het veiligheidsniveau in het centrum en in Oud-Oost binnen Eversborgmaster Vert Kronen wolfsvargelijk. We gaan ook een extra aanpak oprichten om daar de sneller bovenop te zitten, maar ook met een soort top-X-benadering. Dus mensen die in sommige wijken of buurten criminaliteit steeds herhaald hebben. Het kan kleincriminaliteit zijn, het kan overlast zijn, het kan met drugs zijn, het kan wat anders zijn. Dat we daar een groep omheen zetten. Dus politie, justitie, hard optreden, maar ook kijken wat is de oorzaak, kunnen we die aanpakken. De burgemeester pleit voor een betere aanpak om veel plegers uit de criminaliteit waar te hellen. Er zit vaak heel zorgproblematiek omheen, multiple gezinnen, komt soms criminaliteit uit voor. Natuurlijk niet altijd, maar een kerngroep gaan we eruit pakken om die extra beet te pakken. Ik het al stellen fietsen is daarna, worden de representatievers minder oerlers van zwalkers en van drugshandel. Ik sluit ontzettend veel panden waar handel plaatsvindt of geteeld wordt. Dat blijf ik ook doen, want dat is in ieder geval al goed voor de buurt die dan minder overlast heeft. Maar we weten allemaal, het helpt niet altijd. Dan komt het weer ergens anders. Maar we gaan ermee door, het blijft overlast. En wie wordt een prachtige maaitietsdag als het de komende dagen zo blijft, dat Jerrio van Piet Paulusma. Zo, de zinnen erbij. Nou, joen en vannacht wat meer bewolking. De temperatuur luidt vannacht om het bij de zon of de 8 graden heen. Een zwak ontmatige wind en die komt dan uit het eerste waai. Morgen een simmerdag met zo'n 20 graden. Een warme dag maar flink wat zinnen. En de wind nog altijd nu het eerstelijke richting waai en die is matig en vrij krachtig. Nou ja, wat willen we nog meer? En dit weer Kijk op Friesland. Zoek van meer naar op uw app of op omroepfriesland.nl. Nog een noffelijk joen.